is 4 voor, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. Uitjouwerij NDC VBK het de Leeuwarden Krant te keer opzetten. De ING-bank heeft in 2009 de miljoenenschuld van het concern voor een paar omzet in oordelen. Maar wil nou van die oordelen au. Om nieuwe aandeelhouders te komen, wordt het krantenbedrijf, maar de Leeuwarder, de streekkranten en het Dagblad van het Noorden in de etalage zetten. De Telegraaf en Wegener zo'n garingmakker wijzen. NDC VBK is in de schuldenrekken toch de onkip van de educatieve uitjouwerij Tieme Meulenhof. De politie heeft in de eerste 3 maanden van het project A100 veilig al 874 bekeuringsuitschreven. Ik ben er 37 rijbewijzen in vorderen. Het gaat in de meeste gevallen om snelheidsovertredings, maar ook om asociaal of gevaarlijk rietgedrag. De politie is schrokken van het grote aantal boetes. Nou, het is toch best wel een redelijk aantal verkeersovertredingen wat we hebben geconstateerd. En gezien het aantal verkeersovertredingen ook wel aanleiding voor ons om er intussen nog wel mee door te blijven gaan. Zo'n december hier wordt er extra gecontroleerd op de A100. Vooral omdat er een soort ongelukken op de snelweg gebeuren. Het project A7 Veilig is een samenwerking tussen Rijkswettensteert en de Frieske en Greenser politie. De Frieske aaisiekers houden dit hier goed onder regels. Politie en provincie hebben nota kwalijk boetes uitgedeeld voor overtredings. Beide instanties controleren je intensief. Ze zorgen of de aaisiekers wel een aaisiekerspas hebben en dat ze de aaien die ze vinden wel onmelden maar een sms'je bij de BFVW. Daarnaast controleren ze of de aaisiekers in de juiste gebieden zieken. In 4 gevallen die dat net zo. Die mensen kregen een boete omdat ze in een stikland zochten dat net maai. Sander van der Heijden neemt na halve seizoen een oude skier van het betellen voetbal. De Cambuur middenvelder maakt het stakom seizoen de oerstap naar ONS Bozo Sneek. Van der Heijden wordt zowel speler als assistent-trainer bij de Sneurs Haatklasse. Van 2012 tot 2007 voetballen Van der Heijden ik al bij ONS. In 2006 was hij de grote man achter het kampioenschapdoel van de Snitsers. En dadelijk in Boppenslag een gesprek met Sander van der Heijden. Een garagehouder in Frencher is min te spreken hoe de wijze waarop de politie de stellerij van een van zijn auto's aanhandelt. Dit weekend maken 2 maal een proefritje. Ze stutsen dikwijls de oudste dikoer en naaiden daarna uit met de auto. Na een lange ziektocht vond de politie de auto waarom in Alkmaar. Er is 1 verdachte aanhouden. De garagehouder wil hem aanwijzen als dierder, maar dat mag net van de politie. Eerst moet dan in een smoele boek opgesteld worden, maar daarin ik oren mogelijke dierders. Die procedure wordt een paar dagen. Ik ben naar het politiebureau gekomen. Ik denk, nou, ik zou hem zetten en ik kan hem aanwijzen en dat is het. Alleen ja, zo werkt het net. Hè. Ik maak straks skiers uit een boek. Nou ja, je bent alweer een hele hoop mensen bij je voorbij komen en we zijn een paar dagen verder. Hè. Voor hetzelfde dan herken ik hem net. En dan zit die beste jongen die zit waar ze weer rond zitten. Een USB-stick van hout of een pennen van Zetmol. Die gaat voorbij van basiskwallen de lege geen in zijn brande woorden een hele vrouw te jippen. Ze krijgen deze week een les over dwarsemheid. Wat ben je hem ontwaan? We zijn bekijken of het goed is voor het milieu of niet. En is dat fles goed voor het milieu? Ja, maar je kunt het inleveren via gewoon in de glasbak en dan wordt het recycled voor nieuwe flessen. Voor eten. Er zit niks meer bij. Waar doet dit dan over? Ja, natuur dan. Maar dit gaat ik weer over eten. Ja. En wist je ook wat het betekent, duurzaamheid? Nou, nog net echt, maar het gaan we wel leren. Probeer eens. Hoe het milieu en dat het netjes moet blowen en hoe het kou komt dat het net op de stritten moet gooien en alles. Het waren er nog. Joen en vannacht is het vrij helder en de temperatuur zakt naar 1 graad als 2, maar op een prottenplak froostende groen. Dus ik vind het nog kans op een mistbank. Morgen meer bewolking, de zinnen lieten me even zien. Het wordt 1 graad als 12 vertretjen. De zuidwestenwind is matig en vrij krachtig. En dat zag je deze kwart hield dadelijk heer en de sport in Boppenslag. En ik meld me maar meer Friesnijs, haastens om 6 uur.